finish. Dirk rijdt hem zelf vandaag in. Er zit een moment dat ze snel uit de kop wordt. En opgelopen van Los. Een andere klok in. En die 10 kilometer was precies te veel van deze baan. Ja, het handen over de bos. Kijk je uit de baan zie je. Als we hem keurig aan het draaien op. Ga eens even kijken met die binnenkant hier met de beste afstand waar en allemaal worden. Heel mooi, dankjewel. Ga niet even maar zo kijk eerst even naar die tv-kaart. En dan een snel rond de finale. In de eerste blok. Geen enkel eruit, dan gaan we hier natuurlijk klimmen met Dark Tornado. 6 plaatsen opgeschoven, komt het dan nu wel goed. Kom aan! En dit is Richard Bauer, met een grote snelle bukwiel. In de pull-off, Supersportbux, eerste in de pull-off. Is deze Longboy, hartstikke. Die is het geweldige wat daar aan het is.
zou zomaar kunnen. Arjen Apeldoorn op jacht naar de vlag van die wagen die remt. Geeft alles wat hij heeft met de combinatie uit Gelder en Blue. Daar staat de vlag en hier komt Rino Rackert. Brandweer erbij en de noodstop komt hier. Ja, betrokken. Gaat helemaal mis. Helemaal laatste hier onderweg is de combinatie van Geuns. Die had iets minder grip. Hebben ze daar iets aan gedaan? Die daar iets makkelijker overheen gaat, dan kun je zeggen.